Hey mensen, welkom weer in een nieuwe video. Wederom bij het oude gebouw van Lauwershof. En ook hier aan de voorkant begint het aardig zichtbaar te worden. Ze hebben inmiddels al aardig wat ramen verwijderd. En ze zijn er boven nog mee bezig. En van binnen is het ook al behoorlijk uitgehold. Het is eigenlijk al één grote betoncasco aan de binnenkant. Want de rest ligt natuurlijk inmiddels allemaal daar beneden en in die containers. En er is al het nodige weg. Daar lijkt het niet erg op verschoten aan de voorkant. Maar goed, dat gaat zeker nog. Maar hier, ja, hier begint het nu zichtbaar te worden na enkele weken. En dat hangt er nog net aan. Ik dacht dat gaat naar beneden vallen, maar nou, dat kan niet lang meer duren. Ze waren er net mee bezig. Ik was net even te laat. Het is volgens mij een airco geweest. Nu dus niet meer. Nu is het een kapotte airco. En ook daar op drie hoog aan de zijkant hebben ze al de nodige ramen verwijderd. Hier verder nog niet. Maar even aan de achterkant gaan kijken. En hier aan de achterkant is nog niet heel veel veranderd. Maar ze zijn wel behoorlijk wat opruimen hier ook. Ja, de berg dunt wel wat uit. En hier ook. Zo, er ligt nog een heel bord bovenop. Geen idee wat het is of wat het is geweest. Maar het ligt er. Ja, ze hebben hier nog wel het nodige opruimwerk. Nog een stuk zonnescherm. En daar ook nog een stuk. Tjoh, die zonneschermen lijken wel niet van een wijker te weten hier ook. Even aan die zijkant kijken nog. En hier is hij eigenlijk vooral bezig met het beton kleiner te maken. En dat leermuurtje, dat staat er nog steeds. Ja, dat is stevig neergezet. Nou ja, het zal wel gewoon toeval zijn. Ah, we hebben hier nog wel het nodige fijner te maken hier ook. Allemaal van die aluminium schuifraampjes. Ja, zo deden ze dat in de jaren 70. Er is nu eigenlijk niet heel veel verandering te zien. Dus ik ga hem hier zo meteen weer afsluiten. Dat is weer even een kleine update bij het gebouw van Lauwershof. Of inmiddels wat daar nog van over is. Ik ga hem weer afsluiten en ik ga hier weer zeggen tot de volgende.